De vuurtoren van Terschelling, ik zeg het al. We gaan het hebben over Terschelling en met name het Oeralfestival. En wie daar verantwoordelijk voor was, dat was Joop Mulder. Nou Joop, leuk dat ik hier mag zijn. Ik heb een vraag aan je en dat is het volgende. Je bent ooit begonnen met een café, dat was op Midsland, hè, of in Midsland. Kroeg de Stoep. De Stoep. Ja. En ik heb wel eens gehoord dat uiteindelijk dat de kern was van het Oeralfestival. Dat klopt. Ja. Kun je het uitleggen? Nou, ik kwam te werken, eigenlijk puur per ongeluk op de Schelling, als een soort vakantiewerker. En toen kon ik een vaste baan krijgen bij de Stoep. En toen kon ik de Stoep overnemen. En dan ben ik in de Stoep allemaal activiteiten gaan organiseren. Met bandjes en met poëzie en met een heel klein beetje theater. En zo is het eigenlijk op een gegeven moment bij een nazit in de kerst. Hadden we zoiets van, dat Festival of Fools in Amsterdam, dat heeft zulke leuke straatartiesten in een periode dat er bij ons op de Schelling niks te doen is. Als we nou die straatartiesten na het Festival of Fools naar de Schelling halen, dan kunnen we mensen trekken en hebben een mooie week. Met theater en van alles en nog wat. En dan krijgen we gewoon die zak tussen Pinksteren en het hoogseizoen. Die vullen we op met een heel ander soort publiek. Nou, en iedereen was gelijk enthousiast. Dus dat hebben we geprobeerd. Nou, zo zijn we in 1982 begonnen. Dus vanuit de kroeg de straat op. En hebben we allemaal leuke dingen gedaan. En iedereen vond het geweldig. En dat is gewoon in 35 jaar gegroeid tot wat het nu is. En ja... En ben je toen ook je permanent bezig gaan houden met het Oeralfestival of combineerde je het nog met de kroeg? Ja, ik heb de kroeg gehad tot 2000. En dus toen was de combinatie als kroeg maar alleen de Oerol vrat de kroeg op, letterlijk en figuurlijk. Want het was gewoon zo dat ik was gewoon consequent de hoofdsponsor ook van het geheel. Dus ik heb mij eigenlijk, en op een gegeven moment zei de bank tegen mij, zei Joop, nou moet je echt een keuze gaan maken. Of Oerol of de kroeg. En als jij het niet doet, dan doen wij het, want zo gaat het helemaal verkeerd. Nou ja, toen had ik geen andere keuze dan de kroeg verkopen. En mij volledig te gaan storten op Oerol. En dat heb ik toen gedaan. Dus je kunstzinnige ambities die gingen even voor de kroeg? Ja, dat kan je wel stellen. Ik was super enthousiast en ik zag ook dat het een groot succes was. En ik wilde gewoon daar wel mee verder. Oké, ik weet dat je in Bolzwart geboren bent. Ja. En geboren en getogen, kan ik dat zeggen. Kun je me daar iets over vertellen? Had je toen ook al iets met kunst? Ja, zeker. Ik zat daar op de HBS, een katholieke HBS. En nou ja, daar was ik goed in toch een beetje tekenen, schilderen en ook de creatieve vakken. Maar ik was ook heel goed in wiskunde. Dus de ene helft van de leraren zei van hij moet wiskunde gaan doen en de andere helft die zei van hij moet de creatieve kant op. Nou ja, en dat was een soort tweespalt met mijn vader. Die was natuurlijk wasbaas vroeger en die werd op een gegeven moment toen ik 14 was, werd hij burgemeester van Bolzert. En toen was het voor hem, voor zijn status natuurlijk heel belangrijk dat ik wiskunde ging doen in plaats van naar de kunstacademie. Nou, dat eindigde tenslotte in een langdurige gesabbel, maar het werd niks. En nou, zodoende ben ik na de HBS ben ik gewoon lekker mijn weg gegaan en zo ben ik op de Schelling terechtgekomen. Dat is een beetje je eerste kennismaking met de Schelling. Kun je me daar wat over vertellen? Maar wij gingen als familie altijd naar de Schelling. En we zaten in de zomer altijd 2 weken in een huisje op de Schelling. En dan gingen we het hele gezin daar vakantie vieren. En zodoende ken ik de Schelling al en ik vond de Schelling machtig. En een andere vriend van mij uit Bolzwart, die zijn vriendin, die werd kleuterleidster op het eiland. Ja. En zodoende was hij er geregeld. En die werd toen gevraagd of hij kon barkeeperen. En toen op een gegeven moment was ik een weekend daar. En toen hadden ze een beetje pech, want een van de eigenaar die was uitgegleden. Die had glas in zijn handen gehad. En toen, dus die moest naar de dokter. Dus ik zei, nou, daar spring ik wel even bij. Toen stond ik samen met mijn maat achter de bar. En toen kwam die eigenaar terug en hij zei van ja, ik kan voorlopig niet werken. Kan jij niet een tijdje? Dus ben ik erin gesprongen eigenlijk. Maar ik werkte in de kroeg in Bolzwart. Maar goed, in ieder geval, zo kwam ik eigenlijk op de Schelling terecht. En ik vond het natuurlijk mijn droom. Want ja, de Schelling, dat eiland kende ik heel goed. En samenwerken met mijn goeie maat Lambert. Ja, dat is prachtig. Prachtig, no? Ja. Dus ik was helemaal blij. Dus zo is het eigenlijk langzamerhand gegroeid. Want dat is een Oeral, ja, dat trekt nu massaal publiek. Ja. En dat is natuurlijk alleen maar ontzettend goed voor de middenstand.
Ja, zeker. Nou, kijk, en wat natuurlijk erg mooi is, wat je in Nederland altijd hoort, dat de cultuur kost alleen maar geld. Maar ik ben eigenlijk een van de grote bewijzen in Nederland dat je met cultuur ook enorm goed de economie kunt voeden. Ja, en je nieuwe project waar je nu, nou, je bent volgens mij 4 jaar mee bezig. Ja, lang. Ik ben in 2013, toen was het nog onderdeel van Oerol, Sense of Vlees. Ja. Ben ik daarmee begonnen en toen ben ik eigenlijk dus richting 2018, en toen ik stopte met de kroeg, ben ik mij volledig gaan storten op Sense of Vlees hier voor Friesland. Ja. En dat kwam eigenlijk een beetje doordat Janne Witske, die was toen nog gedeputeerde van cultuur. En die had mij gevraagd, wij willen culturele hoofdstad worden en eigenlijk moet heel Friesland een soort Oerol worden. Ja. Nou, toen het ook de eerste presentaties kwamen, stond ook op de voorpagina van de Leeuwardenkrant heel Friesland Oerol. En dat was meteen, maar ja, dat was natuurlijk gewoon niet mogelijk om het zo te doen. Dus ik heb me heel erg geconcentreerd op het noorden. Dat had ook te maken met het feit dat het noorden eigenlijk een impuls nodig had. Ja. En ik vond het ook heel erg leuk om met die dorpen te gaan werken en dat te gaan doen. Dus zo hadden we Sense of Place opgezet van laten we eens kijken of we het Waddengebied, maar dan aan de Friese kustkant en niet op de eilanden, maar ook op een goede en leuke manier onder de aandacht kunnen brengen. En dat is eigenlijk Sense of Place geworden. Tegelijkertijd is het natuurlijk ook ons doel vanuit Sense of Place om die prachtige Wadden te beschermen. En als je kijkt naar in 2018 waren we al bezig met die terp van de takkomst in Bleia. Ja. Nou, toen hebben we dus we wollen us Kleiverom, een soort manifestatie gehad. Daarin vertellen we het verhaal van het landschap. Daarin hebben we verteld van hoe het nou zat dat er vroeger terpen waren, dat die terpen afgegraven zijn, dat die klei allemaal naar Zuid-Friesland is gegaan. Wat er ook een heel mooi stukje op Omroep Friesland, waarin we ook al uitlegden van hoe die klei uiteindelijk naar Sint-Nicolaas is gegaan. En dat een boer daar heel mooi, en dat vervolgens die scootsie-skipper, hoe heette die ook eens weer, Zwaga. Ja. Nou, die met zijn scootsie, die bracht die klei van Bleia naar Sint-Nicolaas. En die ging vervolgens, daar haalde hij weer stront op en dat ging weer naar Groningen. Ja. En in Groningen haalde hij weer turf op en dat ging weer terug naar het noorden van Friesland. En hoe dat allemaal ging en zo. Prachtige geschiedenisverhalen, maar heel erg leuk. En uiteindelijk is daar een hele mooie route van overgebleven, die dus loopt van terp naar terp. En dat heeft het dorp allemaal gedaan. Dus het is hartstikke leuk om te zien hoe dat allemaal gebeurd is. En zo, ja, er zijn ook heel veel mooie dingen gebeurd. De Reuzen was natuurlijk ook, ja, dat was gewoon, zeg maar, eigenlijk nog een, noem het maar, een legacy van Oerol. Van mijn Oerol gebeuren en dat ik zeg van oké, zo machtig dat het in Leeuwarden gebeurd is. Dus, en toen had ik ook eerder gezegd van ja, Leeuwarden, zo'n stadje, zo ver weg van de Randstad, zoiets moois, daar krijgen wij nooit de kans voor. Nee. Het zou zo mooi zijn als jullie toch kwamen. En dat heeft hem ook over de streep getrokken. Dat is hij van, ik wil dat doen. Dat Leeuwarden in een beetje het zogenaamd achtergebleven gebied, wat het niet is, want Oerol was natuurlijk ook landelijk heel groot, maar hij was wel zo dat hij zei van, dat vind ik mooi. En dat heeft hem ook wel over de streep getrokken. En toen hij hier was in Leeuwarden, was hij helemaal verliefd op Leeuwarden. Is er iets geweest in die periode van Oerol wat er uitsprong bij jou? Ik bedoel, we hebben het over de Reuzen gehad, oké. Ja. Maar even de Reuzen daar gelaten. Ja, nou kijk, ik heb natuurlijk wat ik het belangrijkste vind is dat het fenomeen locatietheater is een begrip geworden in Nederland, met name door Oerol. Toen ik in de jaren 80 begon met locatietheater, met Dochtroep, met trajecttheater, met allemaal van dat soort gezelschappen. En uit Rusland kwam Derevo, kwamen uit Frankrijk, in Spanje haalden we mooie dingen. Maar allemaal had het te maken met die locaties. En toen ging ik naar de Raad voor de Kunst, was het toen nog. En toen zei ik van ja, wij hebben gewoon subsidie nodig. En toen kreeg ik als antwoord, Joop, moet eens luisteren. Wij hebben prachtige theaters gebouwd. Daar geven wij geld voor. En als jij nu al die voorstellingen uit die theaters haalt, dan dat is niet de bedoeling. Dus als jij buiten wil spelen, ga je maar lekker buiten spelen. Maar theater maken, doe je in het theater. Want daar hebben we ze voor gebouwd. Dat was jaren 80. Ja. Als je tegenwoordig een festival organiseert en je hebt geen locatietheater, dan hoor je er niet meer bij. En die hele zwang die dat gemaakt heeft, daar heeft Oerol een enorm vooraanstaande rol in gespeeld. Nou, dat vind ik een van de mooiste dingen. En als ik dan kijk
in dat hele fenomeen locatietheater, hoe dat zich ontwikkeld heeft, dan is een absoluut hoogtepunt is natuurlijk Pier Gint met theater, met Jos T in de regie. Dat was machtig mooi. Maar Pier Gint was echt het theaterstuk van wat Jos T zo mooi in de duinen neergezet had. Nou, dat is absoluut een van de hoogtepunten, maar er zijn natuurlijk ook er zijn zoveel hoogtepunten geweest in Oerol, met echt geweldige groep Jur, waar je echt kon dwalen in de duinen met allemaal kleine filmpjes en gekke dingetjes. En we hadden zoveel mooie gezelschappen. Nou, Dochtroep was natuurlijk een gezelschap wat ze hebben 9 keer op Oerol gestaan. En dat zag je ook de hele groei van het gezelschap. Ja. Van een straattheaterclub tot een behoorlijk stevig gezelschap. Dus we hebben zoveel mooie dingen meegemaakt. En als je dan ziet, ook dat prille, Nienke Laperman, die samen met Wende Snijders in een heel klein schuurtje een heel mooi voorstellingje maakte. En helemaal fantastisch wat. Ja. En 10 jaar later zijn ze gewoon allebei sterren in de hemel. Ik bedoel, dit is natuurlijk fantastisch. Dus er is zoveel gebeurd op dat Oerol. Als jij wat teweeg brengt, denk je dat dan bij jezelf? Dat heb ik toch gedaan. Ja, nee, daar ben ik ook best wel trots op. En het is natuurlijk ook superleuk. Maar het leuke is ook hoe dat gewoon ook, want we hadden natuurlijk een fantastisch team. En het was op een of andere manier, had de aantrekkingskracht van Oerol op hele goede mensen was heel groot. Ik bedoel, echt mensen die hartstikke begaafd waren in het produceren en dergelijke, die in de wal belangrijke baans hadden, maar die zeiden bij Oerol. Dus je kreeg ook gewoon topproductiemensen die gewoon zeiden van ik kom gewoon helpen en dat ik dag en nacht moet helpen en een klein salaris heb, nou dat maakt me niet uit. Ik vind het zo leuk. Ik snap wat je bedoelt, gedreven mensen. Ja. En ik denk ook dat dat het belangrijkste is. Het is het allerbelangrijkste. En die drive, die past ook wel een beetje bij Leeuwarden. Dus ik heb ook zoiets van, ik vind het zo leuk dat ik mijn kennis mee kan nemen. En het allerliefste zou ik gewoon een club jonge mensen om me heen hebben. Dat ik zeg van, ik ga jullie meenemen in mijn wereld en ik ga jullie groot maken. Dat zou voor mij een droom zijn.